Ik heb de wielen, hè? Oké, maar nu... Nu... Moeten dus die schroeven... Maar dit is nog erger dan de moer, hè? Hallo. Welkom. Oh god, het begint hier. Bij de game. Welkom! Kom lekker naar binnen. Kom maar lekker naar binnen. Kom maar. Ja jongens, want het is zover. Onze contestant is officieel aangekomen. Maar hij lijkt wantrouwig. Ik ben heel wantrouwig. Hoezo? Jij bericht mij iets over een slidderig. Ja. Kom maar zitten op de bank. Ja. Daar mag je even zitten. Wil je wat drinken? Lekker slidder. Ik zie daar wel... iets heel moois aan de muur. Ja. Is prachtig. Wie heeft dat gemaakt? Ja, jullie. Ja, Simon en, ja. En jij. Ga lekker zitten. Dan zullen wij even uitleggen wat er gaat gebeuren. Waarom zit er een bobbel in die deken? Dat maakt niet uit. Moet ik daar gaan zitten? Ja, ga maar lekker zitten. Is goed. Oké. Okay. Ik vind eruit het allemaal niet. Nee, het ruikt een stuk. Ga maar lekker zitten, hey, hey. En welkom. Welkom zo. Bij de Crazy Games. Vandaag hebben wij één deelnemer, onze EJ. En bij een deelnemer hoort natuurlijk een name tag. Dus die hebben wij gewoon gemaakt. En die ga ik nu bij hem omdoen. Want anders ben je eigenlijk geen echte deelnemer van een gameshow. Kom maar even mee. Hier zit Erik Jan. He? Hallo. Hij is de deelnemer van deze show. Wat is mijn naam? EJ, de deelnemer van de Crazy Games. Zo. In deze games doen we natuurlijk verschillende dingen. Ik ben je presentator. Hallo Erik Jan. Er zijn verschillende challenges die we gaan doornemen met z'n allen. Ik heb de vent voor je aangezet. Met z'n allen ook. Ja, het zijn participerende, het worden leuke dingen. Het zijn leuke dingen. Je gaat leuk vinden. Tussendoor geven we af en toe even een interview. Want zoals een documentaire en een spelshow bevat, is dat je gewoon ook even met de deelnemer evalueert hoe het gaat tussen de rondes door. En uiteindelijk als alles goed gaat, dames en heren, kan hij wat krijgen. Speelt hij ergens voor? En dat is dit. Maar dat is niet zomaar iets. Het is een XXL surprise challenge. Ja? Dus hij krijgt niet zomaar deze surprise. Nee. Daar moet voor worden gespeeld. Dus hetgeen waarvoor wordt gespeeld, zal ik je pontificaal in het zicht zetten. Dus zien we daar natuurlijk waar het allemaal door begonnen is. Dat wil ik eigenlijk zeggen dan dat Simon hier moet zitten. Ja, nee. Maar Simon doet genoeg voor dit kanaal en Erik Jan wil ik gewoon terugpakken. Want iedereen houdt van dat hij leidt. En dat gaat gebeuren vandaag, jongens. Door allerlei verschillende challenges. Ik heb ze hier op mijn presentatrice kaartje staan. En ik zal aan Erik Jan laten zien en vertellen welke challenges wij gaan doen. Kom maar even mee. Dames en heren. Challenge 1. De Wiggle Waggle Worm. De Wiggle Waggle Worm. Challenge 2. Slinky Slidders. Slinky Slidders. 3. Bouw een skateboard. 4. Apenstreken. En daar heeft Laura ook wat mee te maken. 5. PEZ Control. 6. Iets wat Erik dan erg belangrijk vindt. Food is good. En 7. De Surprise Challenge. Dit zijn de challenges die jij vandaag moet volbrengen. Wat vind je ervan als je dit zo ziet? Bij de Waggleworm, ik denk dat daar wat lenigheid bij komt. Dat is voor mij nadelig. Mm-hmm. De Slinky Slidders, ik ben wel een soort glibberhaal, dus dat kan ik wel. Bouw een skateboard. Ik heb 1 keer geskateboard, toen viel ik daarvan af en reed ik mijn knie open aan de straat. Apenstreken, als Laura zat er iets mee te maken, toch? Dat is niet goed. De PEZ control, geen idee. Food is goed, nice. Maar ik vind, die doos, dat. Het is een. Ik wil dat. Wil ik dat wel winnen? Dat weet ik niet. God, nou. We gaan het zien, dames en heren. Ronde 1. Ronde 1. De Waggle Worm. Daar beginnen we natuurlijk mee. Het is een uitdaging. Iets wat moeilijk is.
voor iemand die niet zo vaardig is met zijn skills in bewegingen. We hebben daarvoor nodig een cup, een pen en een hand. Okay. Hij heeft een hand. Dit is de Waggle Worm. Het is de bedoeling dat jij de plaatjes uitvoert. Kom even dichterbij met de camera. Die hier staan. De hallo uit de cup. De hoehoe door de vingers. En de sliesla slide door het potlood. Als je dit brengt, dan kunnen we door naar de volgende ronde. En anders zitten we vast. Want je moet een worm master worden. Succes. Oh my god. Oké. Maar dit kan ik. Oké. Maar wat moet ik nu... En ik moet hem er dus zo uit laten komen, zo. Dat is het ding. Ja, dat is het. En hij moet ook hallo zeggen, hè? Hallo! Maar wacht even. Wacht. Ja, dit is helemaal niet voor mij weggelegd. Oké, ga het toch mee. Hij heeft een te lange staart op zijn hoofd. Hallo! Ja, dat is een man! Ga ik wiggel waggelen, kijk eens! Oh. Oh! Ja! En maar nu! Oh! Ja, dit vergt attributen. Hoe ga je dit doen? Wat is je tactiek? Ja, ik heb echt geen tactiek hierbij. Zo. Even kijken. En dan moet hij er dus... Hij moet er een soort langs wurmen. Ja. Ja, maar dat kan ik wel. Kijk, kijk, hè. Ja. Oh, nou. Wat is dit? Ik zie thumbnail materiaal. Ja, zie je thumbnail materiaal? Lord God. Dit was alleen nog challenge 1. Ja, we hebben er 7. Ja. Level 2. Slinky Slitters. Hey, jee. Ja. Maak je een liedje met een slinky en een trick. Een trucje en een liedje. Dus we kunnen een beat voor je opzetten en dan kun je een soort van goocheltrucenshow doen met slinky slitters. Maar wat? Je hebt daar ook wel even de tijd voor, dus we gaan niet het continue proces filmen. Je hebt 5 minuten voorbereidingstijd om te bedenken wat je aan onze kijkers wil laten zien. Jouw talent skills. Dus eigenlijk hoe getalenteerd jij bent met de slinky slidders. Door een lied te maken op een beat. En gewoon in je hoofd. Gewoon een beetje een, weet je wel, het hoeft niet echt een muziek te zijn. En daar ook een goocheltruc of een truc met de slinky slidders op toe te passen. Een goocheltruc? Ja, gewoon iets wat een beetje leuk circusachtig eruit ziet. Waardoor we met z'n allen kunnen genieten van jouw skills. Is de opdracht duidelijk? Dan ga je 5 minuten in. Ja, het is duidelijk. Oké, tot over 5 minuten jongens. 3, 2, 1. Your time is up. Ja, dus het is tijd. Dames en heren van Team Plagiaat. Daar is die, onze deelnemer van de Crazy Games. EJ. Laat maar zien. Wat moet ik als eerst doen? Ja, tegelijk. Het ik zijn de trucs en het lied. Een trucje. Ja. Oh my god. Het is de fulltime experience. Samen. Doodse stilte. Oké. Okay. Ik heb de helikopter move. De helikopter move. Wat bedoel je dan precies? Maar daar is natuurlijk ook een heel mooi liedje op. Jij weet waar ik het over heb. Ik weet welke jij bedoelt. Let op, hè. Ik heb een helikopter. Ik heb een helikopter. Ik ga voor bergen. Daarmee vlieg ik over zee. Ja, kom op. Dan ben ik met een helikopter mee. Wauw. Oh, that was beautiful. Right? Prachtig. Ja. We zijn weer terug bij ronde 3. En ronde 3 is natuurlijk bouw een skateboard. Je ziet hier dat je allemaal mini tools hebt en accessoires. Het is de bedoeling dat Erik Jan met deze mini tools dit skateboard gaat bouwen. Wij vragen ons af, gaat dat lukken? We gaan naar hem toe. Erik Jan. Oh, nee. Leuk. Oh, die is zo. Ronde 3. Hey,
de kijkers en ik natuurlijk en onze crew ook vroeg ons eigenlijk af of jij met deze mini schroevendraaier en de moersleutel dit skateboard kunt gaan bouwen. Nee, dat kan ik niet. En daarna vragen we natuurlijk of je met een body of een tool of een trick uitkomt. Dan mag je nog even een trick doen met een skateboard. Dus dames en heren, is EJ waardig genoeg om met deze mini tools dit skateboard te bouwen? Wat denk jij? Nee. Nee? Nee. Ik zie het niet. Ik ga er even goed voor zitten aan deze tafel. Waar ga ik de stelten neerpleuren? Dat is even weg. Je kan ook je kan ook kiezen welke kleur wieltjes. 5 jaar en ouder, hè? Dus je kan er net aan misbreken. Je hebt ook nog een dubbele. Je hebt nog een onder- en een bovenkant. Nou, joh. Oh, ze zitten vast aan de plakband. Kom closer, look at this. Dat is de vliegen show. En als Erik dan iets leuk vindt, jongens, is het vliegen. Nee, mijn moer is bij mijn schroef gevallen. Waarom gooi je niet de grond gewoon hier zo neer? Nee, want dat is roerend. Nou, ik vind dit echt verschrikkelijk. Ik heb hier echt pleurishekel aan. Jij bent naar die speelgoedwinkel gegaan en je hebt gekeken. Ja, ik zie je daar al staan. Want iedere keer als ik dit kutding omdraai, pleurt het eruit. En nu moet ik ook nog die wielen. Wacht even, ik ga dit eerst anders doen. Ah, dit vind ik echt... Dit vind ik verschrikkelijk. Maar hij doet het wel netjes, dames en heren. Met de uiterste precisie. Is hij weg, mijn moer? Hij zit er niet vast. Hij zit vast in mijn moersleutel. Oh, hij is er weer uit. Oh my god. Ben je zeker dat het daarmee moet? Ja, want kijk, als je een moersleutel... Kijk, deze heeft 6 hoeken. En die moer ook. Hoe kan hij er dan in vastzitten? Dat weet ik niet. Grote schroeven draaien. Ja, ik vind het nu... Ik ben al uitgespeeld. Ik heb zoveel lol. Ik heb het gewoon kapot gekust. Het is kapot. Elke cent. What the fuck? Heb je goed gelezen? Oh. Weet je zeker dat we niet gewoon een schroef in moeten in plaats van een moer? Een schroef? Hoe moet je hier zo? Nee, dat moet er niet in. Oh, wat ja, denk je nou? Jij is kapot! Stuk! Even kijken, kijk. Je moet het zo... Ja, dat snap ik ook, maar daar kan ik niet komen omdat mijn moer al vast had in mijn moersleutel.
En dit kan ik toch helemaal niet? Dat wist je toch? Dat kan, hoe kan je dat nou vastmoeren als er nog een moer in zit? Ik heb hem vastgemoerd. Mij hoe dan? Gelukt om... Maar er zit nog een moer in. Ja, dat maakt toch niet uit. Dan is er extra gravity. Maar dan komen we een moer tekort en vliegt er een wieletje af. Ah, maar heb je het wieletje niet verkeerd om? Nee, dat hoort zo. Oh, dat moet... Oh, daar werkt het niet. De andere kant op. Oh. Ja, ik denk jongens, ik help even. Anders zitten we morgen nog met de moeren te spelen. Kijk, je doet hem er gewoon... Ja, echt. Oh, wat is dit toch weer. Kijk, zo gaat het gewoon, hè. Kijk. Doe het even voor. Echt. Oh. Ik heb zo jouw moer... Ja, nee, ja, nee. Je moet ook die zo... Nee. Ik deed dat net hartstikke goed. Maar mijn wiebelduim is gewoon groter. Kijk. Zo, zo. Kijk, en dan pak ik... Ja, nee, dat snap ik. De moersleutel. En dan ga je moeren. Maar we hebben wel één probleem. We komen wel echt één moer tekort. Nee, dat... Zo, daar is die. Hé! Hey. Oh. Nou, ik heb even geholpen, jongens. Oh, wat een goede dag alweer. Ik... Oh. Yeah. Ik heb niet zo lang... Nou ja, dit soort dingen. Stop. Hij zit vast. Wiel 1. He did it. Echt, hoe is dit voor vijfjarigen? Dat kan toch niet? Hoe gaat een fucking vijfjarige dit doen? Maar dit was geen sticker, toch? Nee. Nee. Kijk, ik heb hem erop, hè. Luister, wat had je dan verwacht? Als je zo'n kreuk... Waar is mijn schroef? I'm happy to wait, EJ. You're doing so good. Proud of you. Vind je het nog leuk? Nee. Zwaar geaffiteerd. Hier, die schroef zijn zonen als die waaier de winter inschiet, waait alles gewoon van de tafel. Moet ik je weer helpen met de andere kant? Nee. Ik wil ook zien dat ik kan dit echt niet, dat ik capabel ben. Waarom koop je dit ook voor mij? Laat me dan gewoon lekker een puzzel van 50.000 stukken maken. Ik stond bij de Intertoys, ik zal je het verhaal vertellen. En ik zag dit prachtige exemplaar en ik dacht, ja, dit wordt top. Valt! Je bent je schroef kwijt. Ja. Zo, wat is de point van nummer? Wat are the point? Wat are the point? Je point. Zou jou eens even punten geven? He doesn't get any plagiatica today. Oh. Ja, dit is echt hoor. Yeah. Joh! Joh! Kijk die ader in zijn nek! En zijn hartslag! Hij vindt het echt niet leuk. Nee, want dat kutschroefie, dat moet door 2-3 kutgaatjes. This is for kids. This is for kids. Gewoon kinderen met 5. Dit is gewoon stikgevaar. Zelfs de moersleutel kan je zo naar achter gieten. You are more than 5, you can do it. Oh my god. Er zit nog wit papier tussen. Dat gaat hem nooit worden. Dat zie je toch? Het is toch geen plakrand dit. Ga toch niet naar de schroefie bij mij aan. Het is ook geen plakrand, joh, met jouw plakrand. Het is geen sticker! God! Hoe weet je nou zeker dat het geen sticker is dan? Anders zat het toch wel zo, of dan liep je wel zo pulken en dan kwam er echt... Ik zweet me ook gewoon helemaal het naadjes hier. We kunnen even tussendoor tijdens de reflectie doen. Hallo, hey, hey. Ik wil niet reflecteren! Ik moet dat bord afmaken. Hij wil de prijs. Hij wil de prijs. Nee, die prijs wil ik ook niet. Ik wil niks. Wacht. Ook scheef gelegd. Hoe? I said that.
It was a sticker. Ja, het is gewoon een plakrol. You say sorry maar now. Maar dan moet je nu niet al gaan plakken, want ik zit op... Laat je mij nou... Je eerst plakken. You have to sticker. I don't give a damn about... Zo, een buitensticker. Maar kan ik niet gewoon aan beide kanten gewoon één schroef monteren en dan gewoon een trick doen? Want ik ben echt klaar hiermee. Ja, maar dit moet erop. Dat kan er zeker op. Kijk, zal ik eens even een truc laten zien met het wankelen wiebel? Oh, als ik last. Ah! Plak het er nou op. Op de gaten, niet scheef. Nee, oh, het gaat scheef. Ja, dat gaat scheef. So we tell them about the point system. The point system? I'm going great with the point system. I think you're getting a negative 20 already for the skateboard. Dit is het eindresultaat van Illegaal's skateboard, waarbij ik twee van de wielen heb gemaakt en de schroeven heb neergehangen. En hij wil niet verder. Dus kijk, dit is waar hij zijn trick mee mag doen. Welke, heb je ook nog een... Kijk. Hij is wel een beetje wankel. En top, hè? Oh. We zijn er weer. Erik Jan. Dit is frustratiezweet, hè? Besef. Wat denk jij? 30 minuten heb ik gefixeerd in de bloedhitte. Want ook van die ventilator, al die wind die waait, is gewoon warm. In deze tropische bries heb ik het bordje gemaakt. Maar jij wilde wat zeggen. Ja, nou ja, ik vroeg mij dus af. Hè. Ik ben nu, ga nu richting challenge 4. Ik ben op de helft van je challenge. Ik ben op de helft. Crazy Game Show. Hoe voel je er nu bij? Hoe zit je erin? Ik ben lichtelijk geagiteerd. Hij zit lichtelijk geagiteerd. Nou ja, nu zijn we natuurlijk bij ronde 4 aangekomen. En dat heet... Weet je het niet? Monkey Madness. Apenstreken. Oh, apenstreken. En daar zal ik even een mooie introductie bij geven aan die kant van de ruimte. We zijn zo bij je terug. Dames en heren, dit is apenstreken. Een apenstreken heeft te maken met dit. Iedereen die Lau niet kent, die weet dat dit te maken heeft met onze Lau. Want Lau heeft een Donkey Kong op zijn auto. Dus Erik Jan gaat dit voor Lau bouwen voor op zijn auto. Maar voordat hij dat mag doen, moet hij gaan proeven wat voor smaken er allemaal zijn. Dus dat komt straks. Hier hebben we bij nummer 1 cornbread. Nummer 2 een danoontje. Nummer 3, rookkaas met een wortel. Nummer 7, rookkaas. Nummer 8, rookkaas met tandpasta. Dit is Vegemite. Heel erg bitter. Een lepel met augurk. En hier hebben we Ovaltine crunchy. Dat is heel lekker. Dus we gaan hem er zo bij halen. En we gaan hem blinddoeken. We moeten even kijken of we iets van een blinddoek vinden. Dames en heren, welkom bij ronde 4. Apenstreken. Ja, zoals ik al een beetje de introductie heb gezegd, heeft het natuurlijk te maken met onze Laurens. Waarom? Daar komt natuurlijk Jan pas later achter. Maar als eerst gaan we beginnen met een challenge met allerlei smaken. En dit zijn smaken die het TPG-team ook erg lekker vindt, of juist niet. Wij moeten dus raden wat voor smaken het zijn voordat we Laurens kunnen verblijden met iets. Maar wat zou dat zijn? Daar moet ik Jan over nadenken. Anyways, we hebben hier een prachtige, mooie make-a-wish, hoe zeg je dat, blinddoek. En wij gaan 8 dingen proeven. En jij moet raden wat die dingen zijn. En je moet ook een cijfer geven van een 1 tot 10 of je dat super rans. Heb jij die passie naar babyvoeding gehad? Dat zeg ik niet. Maar we gaan kijken wat het gaat worden. Ben je er klaar voor? Ja hoor. Ja? Nou, top! 6. Oh, dat is een aardige van jou. Dit is hem. Doe je mond maar open. En dicht. Eigenlijk, dit is niet vervelend. Wat is dit? Is het speculoos? Geen speculoos. Het is een soort crunchy chocoladepasta. Ja, crunchy chocoladepasta. Heel goed, dat is 1.
Ik weet niet waar ik moet kijken, maar... Hier. Ja. Nummer 2. Ja, dat is deze. Het is iets lekkers. Doe maar aan. En kauwen en slikken. Dit is iets wat we in Nederland niet zozeer vaak hebben. Het is gemaakt door mijn lieftallige assistent achter de camera. Maar ik weet niet of hij dus weet wat dit is. Want het bestaat hier niet. Wat vind je ervan? Het is een soort koek, maar dan net anders. Ik denk aan een soort, ken je dat van die voeding bars, weet je wel? Waar het een soort, misschien een soort compact op elkaar zit. Okay, het, ja. Het is iets in iets die richting, ja, maar ik weet niet wat. Het is Amerikaans cornbread. Ik heb nog nooit gehad. Vind je het lekker? Ja, het is lekker. Dus ja. Wat zijn de cijfers voor 1 en de eerste en de tweede tot nu toe? Nou ja, 1 dat is gewoon wel een 8 en dit is ook wel een 8. Dus gewoon prima. Dat is prima, oké. Dan gaan we door met de volgende. Doe je mondje maar weer open, nummer 7. Hij doet heel voorzichtig, want hij denkt, ik vertrouw hier helemaal geen reet van. Maar wat is dit? Oh, dit is die, ja, jij koopt dat altijd. Dat is een soort kaas, worst, ja, hoe heet dat? Ik weet niet hoe het heet. Ja, maar jij vindt het wel lekker. Toch? Ik vind het oké. Ja, dit is een soort kaas en worst gemixt in het bakje. Ja, ik weet niet hoe heet. Rookkaas. Rookkaas. Good enough. Oké. We hebben hier nog steeds een paar hele mooie opties. Ik zie Amber haar vinger naar deze mooie lepel gaan. Kijk maar eventjes. Hou maar eventjes, hou je neus even dicht en doe maar de mond lekker open. Oh, dit is ook wel. Ja, gaffer. Nou, ik vind dat lekker. Je lijkt het. Ik had het al uit het dingetje moeten halen. Ik werd daar helemaal niet goed van. Tot nu toe vindt hij het dus helemaal nog niet goor. Nee. Nou, daar snap ik helemaal niks van. Oké, dit is een interessante. Kijk maar. Oh. Ik weet niet. Je mag de mond open doen. Je mag even je hand gebruiken, want hij is groot. Niet stikken. Ik kijk mij aan, wat is dat? Is het komkommer in kaas? Bijna. Het is geen komkommer. Het is een andere groentesoort. Maar het is wat harder. Het is wat stroever. Het begint met een W. Een snackgroente met een W. Snackgroente met een W. Wil je nog een kleur weten? Geen paprika. Geen waterballon. Nee. Groente. Ja. Snackgroente met een W. Ja. En je kan me wel eens moeilijk aan te kijken met dat masker. Het ziet er echt heel raar uit. Make a wish. Met de W. Nou, jij vindt ook altijd lekker. Ik weet het niet. Wortel. Dit kwam van ver. Maar kijk, mijn twee favorieten zijn hier nog. Deze. Oh, en deze. Ik denk dat we deze voor het laatst moeten gebruiken, Amber. Want anders vind ik het zielig als we met iets anders afsluiten. Vind je niet? Ja. Oké. Nu komt er iets interessants. Oh, nee. Doe je mondje open en geniet hier maar van. Is het uit als spiegelman het moment? Is wat is het? Is je tanden staan? Er zit tandpasta met kaas? Ja! Ik heb hier water. Hier. Wat voor iets. Is het beter of erger dan de kipnugget met tandpasta? Dat was een favoriet van de kijkers, dus hij moest terugkomen. Ja, dat was jullie schuld. Godverdomme. Nee. Nee, dit. Oké.
Maar nu komt mijn persoonlijke favoriet. Oh lord. Dit is namelijk, vind ik echt heel lekker. Maar ik weet bijna zeker dat hij het niet lekker vindt. Dus je moet het echt even goed eraf happen, anders dan komt het er niet af. En even goed eraf happen, ja? Dit is smeerkaas, maar niet zomaar smeerkaas. Dit zit die spicy smeerkaas. Waar smaakt het naar? Smaakt het zoet, zout, bitter? Zoutig. Vind je het lekker? Hè? Ja, het is... Oh, het is van die Old Amsterdam oude smeerkaas natuurlijk. Nee. Niet? Het is... Vegemite uit Australië. Wat is het? Is een hele. Ja, dus ik laat zo meteen na de laatste laat ik het aan je zien. Oké. Dan laat ik zien wat dat is. De laatste, die is wel heel lekker. Fijn. Oh. Ja. Oké. Kom maar, hou maar vast, je handje. En het lepeltje, zie je? Mag je raden wat exact dit is hier en mag jij zelf in je mond doen? Mag ik ook ruiken? Ja, mag. Is dit gewoon Danoontje volgens mij? Ja! Maar wacht, ja, dan moet ik het er niet naast. Beter, hè? Ik dacht we eindigen daarmee. Tandpasta met kaas. Ben jij niet lekker? Dat was echt heel vies. Sorry. Ja, dit is wel een goede afsluiter. Ja, maar ik ben ook wel aardig dat ik denk van ja, ik ga dan wel wat lekkers afsluiten. Ja. Nou jongens, het is hem gelukt. Hij weet al de smaken. Nu gaan we het deel doen voor Lau, dat ontzettend essentieel is. Want Lau heeft gezegd, joh, dit is een geweldig iets. Ik vind het echt een prachtig mooi initiatief. Ik support het 100%. Maar ik wil ook wat krijgen van hem. Want ja... Hij heeft mij ook wel eens gepakt en gewoon in de steek of in de gekkigheid gehouden. Dus ja, weet je, Lau had er gewoon gelijk in. Dus hij gaat nu gewoon het goed maken met Lau. Zo, kijk. Rood hoort bij rood. Die hangt erin. Maar ik zie daar ook al een tweede ring. Moet dat er ook al boven? Ik ga eens even kijken. Waar ga ik naartoe? Ja, het moet een dubbele ring zijn. Doe ik even, hè? Ja, geweldig. Dit is ook 3 jaar in ouders, dus ook 2 jaar naar beneden gehaald. Dus iets makkelijker. Maar nu... Nu gaat het toch fout. Toch fout. Shall we time it? Ik laat wel een timer lopen bij het editen. Ja. Oh, nou. Gah. Wat mooi. Hey. 3 jaar en ouder, dames en ik heb geen idee wat hij aan het doen is. Die nek ook. Heb je het nou gewoon gedaan? Wat goed! En dat binnen 7 minuten. Nou. Ronde 5. This is Pez. Control. P-E-Z. Wat is dat, Erik-Jan? Geen idee. Nee? Heb je echt geen no idee? Idea. Maybe it's out of America. Misschien is het uit Amerika. Oh, maar dit ken ik, ja. Oké, maar. Pest control. Wat moet hij doen, Amber? So, you must put all of the pest. Je moet alles. Inside. In. And eat 2. En 2. In 1 minute. 1 minuut. 2 pest moet ik. Ik moet 2 minuten opeten. Nee, 2 rijen. Al moeten ze erin. Ja. Je moet ze allemaal opvreten vanuit dat ding. Allebei. 1, 2.
Twee rijen. Go. Oké, okay. Ja, ja. Oh, oké, oké. Ja, ja, ja. Slakkenpis. Ja, slakkenpis. Pis. Kom op, doorgaan. Dit duurt al veel te lang. Ik heb ruzie met de verpakking. That one. It's stuck. It's not. I don't think that's how it comes out. I don't think so either. He's doing it right. Het is gedaan. En de laatste moet je ook nog doen. Oké, dames en heren. 6. Food is good. Erik-Jan staat niet bekend om zijn kookkunsten. Ik zal de link in de beschrijving even zetten van een paar video's waarbij hij Myla's beugel heeft gebroken door de feestelijkste tosti te maken. En mijn salade te maken die uit een pakketje kwam van de Albert Heijn. Dus ja, maar op een gegeven moment wil deze jongen op zichzelf wonen. Die tijd komt eraan. Het wordt een grote jongen. En grote jongens moeten koken. Nu hebben wij een Amerikaanse lekkernij meegenomen. Die is niet zo moeilijk. Niemand kan dat verkloten. Denken we. En Erik-Jan mag het gaan bereiden. Dus ik ga hem nu laten zien wat hij mag bereiden. En we gaan hem verder niks vertellen. We gaan hem niet vertellen wat voor attributen, pannen of een dergelijke hij nodig heeft. Want dat weten we niet. We doen alsof we er niet zijn. Daar gaan we. Erik-Jan. In Amerika is dit waar de studenten mee beginnen als ze niet kunnen koken. Hè? Het is spaghetti in een blik. Je kan er weinig aan verpesten, maar ook heel veel. Het is belangrijk dat je leest wat je nodig hebt en ook hoe je het bereidt. Hey, niet klappen. Ik heb een pan nodig. Maar inductie, dat is sowieso al. Dus even kijken. Nou, wat gaan we eens even pakken? Ik denk gewoon een pan. Ik weet het niet. Ja. Ja. Hoe ruikt het? Moet ik dat met zo'n hele grote lompe spatel? Jemig. De spaghetti moet je toch met die gewoon uit elkaar trekken? Wat doe je nou? Wat doe je nou? Dit is gewoon omeletten. Wat doe jij nou met de... Ja, maar ik heb... Een spatula spatel. Er zit hier niks, als je wil gewoon dat, maar zo'n ja. Spatel, dat is toch gewoon... Jawel, nee, dat moet je doen. Ja. Weg met de spatel, dat is helemaal niks. Ja, ik doe gevoelsmatig zo. Dat is een chef. Oh, ja. Ja. Oh, mijn soep. Gaat hij koken, dat mag niet, hè? Nee, dan heb ik het, let de stijfheid op een lager, of op een pijs. Beloof mij niet uit te lachen in die hoek. Ja. Oh. Nou. Ja, we hebben een probleem. De restanten moet je er ook eens in te krijgen. Hoe je dat doet, weet ik niet. Nee, maar dat... Dat is jouw probleem. Ja. Zo. Bowl number one. Ik zie hier ongelijke verdeeldheid, zie ik al. Ja. Kijken naar zijn pom, hè? Oké, okay. Let's taste it. Het heeft geen smaak. Dippy cooking? It tastes like nothing! He didn't put any herbs on it. No salt. No nothing. You can taste it before he adjusts it for you. Oh nee. Het is echt. It tastes like baby food. Gewoon puur omdat het gewoon. Er zit geen smaak aan.
Pak de peper en de zout. I think he should eat. Oh, dat heb je niet. Oké, probeer het nu eens. Amber, try it now. While I adjust a bit. What do you think? Okay. Erik-Jan, je ruikt al de Italiaanse kruiden. Beter. Ja. Mm-hmm. Wat gaan we volgende keer anders doen? Better. Ja. Tussendoor proeven. Van de soep. Mm. We gaan nu lekker eten, jongens. Oké, Amber. Oké, so his points. For the waggle worm, we gave him a 90. Slinky sliders, 80. Bow and skateboard, 1 punt. Apenstrelen. Streken? Ja, streken. We gaan niet apen strelen. Apen streken. 70 punt. Pest control. 50. Food is good. 60 punt. Dat is wel goed, hè? 60. Het was niet aangebrand en ook niet koud. Dus dat had ik ook nog verwacht bij jou. So we divide it. We add up the points. 58.5. Dat is een studententien. Een 5.5. Dus dat betekent dat hij de XXL Surprise Challenge mag gaan doen. Die zit hier in de magische box. Oké, dames en heren. We hebben net genoeg punten voor Erik-Jan binnengekregen. Net over die voldoende heen. Om de Surprise Challenge uit te voeren. Kom maar eventjes mee. Hallo, EJ. Hi. Nou, je hebt allerlei rondes gespeeld, hè? We zitten hier nu. We gingen door pieken, door dalen. We gingen door diepe dalen, maar we kwamen ook weer omhoog uit die dalen. Wat vond je van de challenge tot nu toe als deelnemer van de Crazy Games? Ja, het is verschillend. Het skateboard was een tikkeltje frustratie. Maar je bent wel weer opgedroogd. Ja, ik ben klaar voor de finale nu. De finale? Er zijn regels bij de finale. Oh. Het spel van vandaag. Alle componenten hebben je voorbereid op het eindspel. Je mag zo meteen dit prachtige eindspel, de XXL Challenge, openmaken. En daar zie je in niveaus, in levels, wat je moet gaan doen in de doos. Dus begin maar. Doe het voorzichtig. Het kan kapot. Mm-hmm. Fragile. Wat? Fragile. Fragile. Ja. Het is ook belangrijk om alles hard op te lezen voor de kijkers. XXL Surprise Challenge. Heel goed, daar begint het al goed. Ik heb het helemaal mooi opgemaakt voor jou. Opgemaakt voor jou. Keep it this way. Oh. Wat zit erin? Handen maar. Zo. Zal ik even kijken of everything moved? If it's good? Close your eyes. Ja, het is nog steeds. Die shake weer, hè? Zo. Mm-hmm. Oh nee. Wat staat er op het briefje? Je laatste challenge. Is dat je moet bewijzen dat je de dino kan laten groeien. 48 uur. We ontvangen graag updates. Wel zo eerlijk, want kijk onder. Wat? Plus 1 player tip G-breid uit januari 2024. Can't wait to meet you. Ben je zwanger? Schot! Oh, gefeliciteerd! Oh. Hoe lang al? 11 weken vandaag. Oh, gefeliciteerd, Sophie. Oh, ik ben zo blij voor je dat het is gebeurd. Ja. Oh, wat goed. Oh, wat nice. Ja. En is wel, kijk, vroeg al. Kijk.
Oh, dit is ook echt een echo. Weet je wat het is? Of komt dat? Weet we nog niet, nee. Oh. Schattig, hè? Oh. Kijk, oh, wat leuk. Het is er één. Ik dacht. Hé! Hey. Oh, dat is wel. Dus daarom was ik een beetje grumpy soms. Sorry. Het is me niet opgevallen. Nee. Dat het bijna of iets. Had je niet verwacht? Nee, hè? Nou, niet zo snel. Nou ja, we wisten ook niet. Dat de eerste keer raak. Niet zo snel. I didn't think it was this fast. I thought you would start to track when you got in your house. Ja. Je bent ook de eerste die ik het vertel. Dus je mag het gaan of even niet.